Daar komt uit Friesland, daar praat Fries. Waarom moet ik in Fries zien praten? Ja, van de trainer mag het niet. Ik moet in het Nederlands, zodat het Nederlandse publiek mij ook kan verstaan. En dat ze geen ondertiteling nodig hebben. Hier begon de opscore mij. Tini die ordende vreed het interview in het Nederlands. Op de vraag aan de speelster en aan de communicatiemeewerker of dat echt zou wie, waard bevestigend reageren. Dat meldde Omroep Friesland ook daarna. Er kwamen een protte negatieve reacties op. Van trainer Roeland ten Berge een vervelende verrassing. Hij verbiedt het Fries praten net. Hij wil graag het vrouwliesvoetbal zo goed mogelijk over het voetlicht brengen. En hier in Skofkelien, na een interview van de Omroep, opperen dat met het Nederlands meer publiek bereikt worden kon. Na die interviews kregen we toch wel heel veel reacties ook van. Dat mensen het toch wel jammer vonden dat ze Tini niet konden verstaan. De Friese taal niet konden verstaan. Medespelers bijvoorbeeld niet. Maar ook mensen uit het hele land die geïnteresseerd zijn. De opscore die het naar Arne Vreed ontstie, vindt ten Berge heel vervelend. En wie ik zeker net de bedoeling. Het is allemaal veel te groot geworden. En dat is gewoon jammer. Heerenveen is een hartstikke mooie club. Het Friese volkslied hoort daarbij. De Friese taal hoort daar ook bij. Maar goed, feit is ook dat wij ook niet heel veel Friezen in de selectie hebben. Nou goed, daar hebben we het even kort over gehad. En misschien had ik gewoon ook iets beter geïnformeerd moeten worden.